Onder het motto Together One World stuurt Stichting Global Exploration Limburgse jongeren de wereld in om kennis te maken met andere culturen en om ter plekke een steentje bij te dragen. Een van de bestemmingen dit jaar was Tanzania. Op reis gaan met Global Exploration is een avontuur waarbij je van tevoren nooit precies weet wat je kunt verwachten. Maar zo'n onthaal als dit, daar hadden de studenten van de Fonte Sporthogeschool niet van durven dromen. De katholieke meisjesschool Precious Blood Secondary School is de eerste school die de studenten hier in Tanzania bezoeken. De leerlingen van de school hebben niet alleen prachtige stemmen, ze zijn ook heel aangenaam gezelschap. Ze willen alles over Nederland weten en dus is er genoeg te kletsen. Hoe ik de afgelopen dagen beleefd heb, is voor mij heel speciaal. Ik werd overdonderd door de verschillen in de cultuur. Het eerste 7 uur was ik verdoofd door alle nieuwe indrukken. Tot we aankwamen op de nieuwe school, op de eerste school. Waar een hele groep ons stond op te wachten. En daar merkte ik echt dat ik in Afrika was en dat er echt heel veel verschillen zijn met Nederland. Hoe anders Tanzania is in vergelijking met Nederland, zullen de Limburgers de komende 3 weken ontdekken. En dat doen ze op hun eigen manier. Want de sportprofessionals in wording zijn hier naartoe gekomen om zich bezig te houden met, hoe kan het ook anders, sportontwikkelingswerk. Ashley Wevers legt uit wat dat voor haar betekent. Samen met de Leisure Crew een sportstimuleringsproject op te starten. Om zo kinderen te laten zien wat we allemaal kunnen doen met sporten en wat de meerwaarde is van sport. En niet alleen het fit worden van het lichaam, maar ook sport als doel en als middel in te zetten. Dat je op veel manieren met sport bezig kan zijn, dat laten deze spellen wel zien. Daar moeten de Tanzanianen nog even aan wennen. First the legs, first the legs. First the legs. Don't touch the web, don't touch the web. Watch your hand, watch your hand. Watch your hand. And catch, catch. 1, 2, 3, Ook het ballonnenspel is nog onbekend, maar daarom zeker niet minder succesvol. Deze houden ze er hier zeker in. Het staat als een paal boven water dat de studenten van de Sporthogeschool topfit en uiterst sportief zijn. Maar verreweg in dit Afrikaans land komen zelfs hun verborgen talenten bovendrijven. Terug naar het sportveld, want hier zijn de Limburgers toch op hun allerbest. Vandaag staat op het programma de trendsport in Nederland. Althans, wij hebben op onze school een aantal nieuwe trendsporten geleerd die bij ons geïntroduceerd zijn. Op dit moment zie je op de achtergrond dat het kinbal is. We zijn nu bezig met de grote bal. We zijn aan het frisbeeën of slacklinen. En dat zijn allemaal nieuwe sporten die wij aangeleerd hebben, die wij graag willen overbrengen op deze kinderen hier. Ze zijn allemaal vol enthousiasme bezig. Ze hebben de meeste spellen nog nooit gedaan. We vertellen ook bij de meeste spellen een klein stukje achtergrondinformatie. Dat kinbal bijvoorbeeld uit Canada afkomt en het slacklinen vaak gewoon op straat of op het strand gebeurt en het echt urban is. En, ja, ze vinden het allemaal heel leuk en interessant om allemaal te leren. Geen luxe hotels voor de studenten die met Global Exploration op reis zijn. Zij slapen in een tentje op de Afrikaanse bodem. En dus begint elk bezoek aan een nieuwe school met een hoop gesjouw. Hier in het district Monduli, in het noordoosten van Tanzania, zullen de Limburgers de komende dagen te gast zijn bij de Irkosongo Secondary School. Het lijkt erop dat iedereen zich meteen op zijn gemak voelt. Zonder twijfel een goede start. Alhoewel, er zijn 2 studenten
die zich nog wel een beetje zorgen maken om hun goede nachtrust. Waarom hebben jullie een kleinere tent als eerst? Waarom wij een kleinere tent hebben, dat is een verdomd goede vraag. Heel goed over nagedacht. Wij dachten dat onze tent die we als eerste hadden, de kleinste van de groep was. Maar Dat is niet het geval, want deze is kleiner. dus Hebben wij minder ruimte voor het nachtprogramma. Toch worden de volgende ochtend weer fris en fruitig de vlaggen gehezen. Het begint inmiddels een traditie te worden. In Afrika loopt niet altijd alles zoals je het van tevoren had bedacht. En dus wordt de geplande rondleiding door de school zomaar vervangen door het doen van Tanzaniaanse spellen. Met als hoogtepunt het zaklopen, of beter gezegd zakrennen. Ook 's middags blijkt Tanzania een verrassing in petto te hebben. De studenten van de Sporthogeschool hadden voor hun sportprogramma gerekend op zo'n 200 leerlingen. Maar wat zien we daar nou? Dat zijn er wel een paar honderd meer. Improviseren dan maar. En dat lukt best aardig, want binnen het kwartier staat het veld vol sportende leerlingen. De spellen die vandaag gedaan worden zijn niet alleen maar leuk. Het is de bedoeling dat de jonge Tanzanianen er ook echt iets van opsteken. Wij zijn met onze groep verantwoordelijk voor de cluster Held. En daarin proberen wij de kinderen op spelenderwijs leuke spelletjes bepaalde dingen bij te brengen en te leren over bepaalde ziektes. Zoals onder andere het herkennen en thuisbrengen van bepaalde ziektes en wat erbij hoort. We hebben een malaria-spel waarbij je door bepaalde muggen gepakt kan worden en dat je ook dus dokters hebt die je kunnen helpen. Als je de beginsituatie ziet, zie je dat is een stuk achterliggen op wat bij ons in Nederland is. En dat is ook minder bewustzijn van belangrijke dingen qua gezondheid. En daarom vinden wij als groep het ook super om spelenderwijs die kinderen in ieder geval iets te leren over bepaalde ziektebeelden, etc. En dan natuurlijk spelenderwijs en sport, want we zijn natuurlijk hier met de bedoeling om sport te brengen. Tja, en na zo'n zware inspanning kun je natuurlijk wel een verkoelende douche gebruiken. Of in ieder geval iets wat daarop lijkt. Ik hoop dat jullie allemaal goed hebben geslapen. Ja. Goed zo allemaal uitgerust, vroeg naar bed. Ja. Geen seks voor de wedstrijd. Vandaag is het dan eindelijk zover. De Limburgers maken hun internationale debuut in de voetbalwedstrijd Nederland-Tanzania. Keeper. 4 van achter. Eentje ervoor. Twee middenvelders en eentje weer daarvoor. En we spelen met 2 spitsen. Aangezien studenten van de Sporthogeschool altijd willen winnen, staat er voor hen heel wat op het spel. Ik ben aangeduid door de FIFA om deze internationale wedstrijd tussen Nederland en Tanzania te leiden. Er is in de pers heel wat te doen geweest omwille van deze wedstrijd. En ik denk dat de tolerantie van Nederland om deze wedstrijd op een sportieve manier te beëindigen, dat die evident is. Het mag duidelijk zijn. Dit wordt een bloedserieuze wedstrijd. Let's go! Het weer is goed, de voorbereiding degelijk en ook aan het enthousiasme van de supporters zal het niet liggen. En toch verliest Nederland deze zinderende match met 2-0. Auw. Onderweg naar het dorpje Longido maken de Limburgers een tussenstop op de lokale basisschool. Want sportontwikkelingswerk is bedoeld voor jong en oud. En vandaag zijn de kleintjes aan de beurt. De kinderen hier spreken geen Engels en daarom is het soms moeilijk om uit te leggen wat nou precies de bedoeling is. Alleen student Remco Dijkman lijkt daar nou eens helemaal geen last van te hebben.
Aangekomen in Longido moeten de studenten van de Sporthogeschool meteen aan de slag. Nee, dit zijn geen Afrikaanse kunstwerken. Dit zijn de baskets die nodig zijn voor het nieuwe basketbalveld van de plaatselijke middelbare school. Er wordt gestort met beton en we hebben de afmetingen zijn we eigenlijk goed nagegaan. Ja, er was wel al iets, maar dat klopt helemaal niet. Palen waren te hoog, het veld was niet aangegeven, kuilen in het veld. Het veld liep zo. Dat is natuurlijk een beetje moeilijk basketballen. Dus daar hebben we het een en ander met name ook gecommuniceerd van hoe het beste kan, wat de afmetingen zijn. En daar hebben we een mooi begin aan gemaakt. En dan kunnen ze zelf ook verder mee gaan natuurlijk. Inderdaad, ze zijn hier meteen aan de slag gegaan met het advies uit Nederland. Wat je nu ziet is eigenlijk dat er stenen gelegd worden om het veld te egaliseren. Basketbalvelden zijn, de netten zijn op de juiste hoogte gehangen. Dus als het goed is, over een paar weken kunnen ze hier goed basketbal spelen. Time flies when you're having fun. Dat bewijst deze reis maar weer eens. Voor je het weet is het weer tijd om te vertrekken. Een goed moment om de balans op te maken. Het leukste moment is het groepsgevoel geweest, of het groepsgevoel dat ontstaan is bij de studenten. Toch samen de projecten neer te kunnen zetten, ondanks dat er heel veel gevraagd is van de studenten om zich flexibel op te stellen. En om dan te zien dat ze als groep alle projecten en alle aanpassingen kunnen laten draaien.